Welkom bij Wie in de Weltspraken podcast. Vandaag doet heel iets anders. Luister maar mee. Jonathan en die wollen van mijn nacht. Die glossen zie ach hogen neerlijk schießt gekanzes Het zit zo zag ik lauw heesje hocht. Jouw al nog zie wat zorg ik kan schrijven. Duur corner hanger zo'n sliep. Dat versje dat ken ik natuurlijk wel. Maar het was in een sprake die je nog nooit gehoord hebt, denk ik. Dat was namelijk Iers, Keltisch. En nou, als je het filmpje ziet, want ik heb het van YouTube overtrokken. Als je het filmpje ziet, dan zie je een heel koppel jonge morgen, puisterige pubers, die het ongewonig veel willen hebt en met elkaar dat versje zingt. En waarom begin ik hier nou? Ik was voor een paar weken terug met Megan in Ierland. En nou, dan jaag je dan een beetje langs de westkust rond. En dan kom je in één keer voorbij een brugje Gultacht. En dat betekent dan gebied hoe ze Keltisch keert. Hoe Keltisch de eerste sprake is. Nou weet heel veel lui dat niet, maar in Ierland heb je één officiële sprake, dat is het Keltisch. Maar eigenlijk kan je iedereen Engels. En ja, dan moet je ook weten, wat is dan Keltisch? Nou, als je het hoort, het is totaal anders dan Engels. Er zit wat klanken in die je misschien herkent, maar dat is dan vooral omdat ze een zwaar accent hebt over hun aan haar Keltisch en daarmee Engels keert. Een beetje hetzelfde als dat je Almeloos Hollands hoort. Dus het klinkt nog waar. Ja, de klanken herken je wel, maar uiteindelijk kun je er weinig met. En het Keltisch is de Keltische sprake. Je hebt in Europa heb je natuurlijk, ik weet niet hoeveel spraken, maar het Keltisch is dan helemaal een aparte spraakfamilie. Het is wel Indo-Europees kind, maar het staat er totaal los van. Kijk, Engels, Nederlands, Plat, Duits en mindere mate misschien ook Noors-Deens, Zweeds en Islands en Faroers. Dat zit allemaal verwante spraken. Dus het is allemaal Germaans. Nou, en dan heb je Frans en Spaans en Portugees en al die andere spraken meer. Dat is dan Romaans. Dan heb je nog een Keltische tak. En daar hoort onder andere natuurlijk het Iers-Keltisch, Schots-Keltisch, het Manx. En dan heb je nog het Welsh, het Breton in Noord-Frankrijk. En het Cornish. Ja, en dat besteedt eigenlijk niet meer, maar daar zitten ze met aan het heropleven. Maar ja, ik ga dus vandaag even kijken naar hoe duurder als het Iers het doet. En wat we daarvan kunnen leren. Want het lijkt natuurlijk hartstikke mooi. Kijk, helemaal een eigen sprake hebben dat totaal anders is als wat normaal is dan zeg maar het Engels. Maar dat heeft voordelen en nadelen. Nou, en dan is het natuurlijk eerst de voordelen. Het is echt totaal anders. Er is geen twijfel over mogelijk dat dat een eigen sprake is. Dat ontkent ook nums. Of nou ja, er zit wel wat dit ontkent, maar dat zit dan, domme op en om, maar zo te zeggen. Maar ja, de Keltische sprake is echt zo totaal als wat anders, dat het echt, duidelijk is dat dat van zichzelf is. Dat heeft ook een hele rijke traditie. Leun zitten altijd heel fier op bewust. Schreeuwt ook in die sprake. Dus er is genoeg informatie uit te vinden en te krijgen. En ze pakt het ook allemaal heel goed aan om het te bewaren, zeg maar. En sinds 2007 is het onderdeel van de Europese Unie. Dus het is een officiële sprake in de EU. Dus le mangt ook Keltisch keien in de raad. Maar dat moeten ze daar wel even van te vuur nageven, want er zit niet zo heel veel oude zetters van. Maar als ze dat weet, kunnen ze dus Keltisch keien in de raad. Nou, hartstikke mooi. Ja, hoeveel sprekers heeft dat dan? Nou, in de Gultacht, waar ik het dus over had, die kleine gebiedjes, als je de kaarten van Ierland voorstelt. Nou, Ierland is natuurlijk Nederland. Maar er zit een paar hele kleine stipjes op de kaarten van Ierland aan de westkusten. Dus zo ver mogelijk van Dublin en de grote steden af, hoe het Keltisch nog de eerste sprake is. Nou, in totaal zit dat tussen de 20 en 50.000 leur die dat nog kunt. Nou is Iers de hoofdsprake van Ierland. Dus iedereen kreeg verplicht 14 jaar les in het Iers op school. Dan zul je denken van, goh geweldig, dan zitten er heel veel lui die dat kunt. Maar dat valt tegen.
Ten eerste is het dus zo lastig om te leren als je alleen maar Engels gewend bent, dat je toch wel echt heel goed je best moet doen om dat te gaan begrijpen of om dat te leren. Want er zit totaal geen logica in. Je kunt er niks van hoe het Engels uithalen wat je kunt gebruiken, zeg maar. Ja, bijvoorbeeld het woord rood. Hè, dat is in alle Germaanse spraken is het iets met R en dan iets ertussen en een D. Rood, rood, red, zelfs in Frans rouge, in het Noors reu, maar in het Keltisch jerg. Dus dat is echt totaal anders. Dat heeft er niks mee te maken. De grammatica is totaal anders. Dus heel veel jeugdigen, heel veel jonge lui, die hebt een gruwelijke hekel aan het Iers, omdat het dat zo akelig door de straten druk wordt, dat ze dat mun. En als je vraagt, dan is het niet zozeer de sprake zelf, want dat vindt ze wel mooi, ze vindt dat het erbij hoort. En sommigen willen het ook wel leren, maar er is weinig ruimte om dat boeten het klaslokaal te gebruiken. Want wat ze leert, is eigenlijk alleen maar oorloggedichten en je leert oude mythologie en oude oorloggebroeken en old en niks van nou. De jonge garde heeft er helemaal niks met. Kijk, en ze leert op school ook Frans en Spaans en Duits volgens mij ook. Dus daar kan je er wel mee over. En dat steekt er wel meer aan. En iedereen in MRE kan je het Engels. Dus waarom zou je dan moeite doen om zo'n lastige spraken in stand te houden? Terwijl iedereen er toch iets bij heeft van, ja, wat moet er ook met? Nou, dat heeft dus eigenlijk vooral met de wijze waarop er les in wordt gegeven te maken. En dus, ja, de vraag is eigenlijk, hoeveel geef je dan les? Is dat omdat je die oude cultuur weet bewaren? Ja, waarom eigenlijk? Wie leert nu en niet toe? Of is het omdat je een sprake weer gebruiken in het dagelijkse leven? En wat doe je eraan om dat waar te maken? Ja, dat is dus een grote vraag. Er zit nu, omdat ze in de gaten hebt dat het niet echt werkt zoals ze het hebben gedaan, hebben ze nog een nieuw soort scholen bedacht, waar het echt Keltisch de omgangssprake is. Dus alle onderwijs, dus alle lessen, krijgen ze in het Keltisch. Dus ze leert in het Keltisch rekenen, ze leert in het Keltisch oude aardrijkskunde, geschiedenis. Dus de stof blijft hetzelfde, alleen de sprake om het oude te draaien is anders. Dus dan moet je en dan wordt het ook iets natuurlijker. Ze verneemt een lichte toename in het aantal sprekers daardoor. En ook dat de jongen het boeten de scholen met elkaar gaan gebruiken. Kijk, en daar wil je natuurlijk op aan. En ja, wat kunnen we daar dan van leren? Nou, wie hebt inmiddels een erkenning. Wie maakt neersaties op de scholen gegeven. Ja, Stichting Levende Talen, Willemijn Zwart van het Tweehoes heeft dat er ook met de West. Dan heeft een koppel leraren bij elkaar gezet. Dit waar wilt helpen om neersaties te leren. Of om les te geven in neersaties. Maar dan, ja, nou, wat kunnen we er dan van leren? Het is natuurlijk heel mooi dat ze er zo heel fanatiek mee zijn. Van wie zit Iers en wie zich groots op onze Iersigheid. En nou, wat er echt onderdeel van uitmaakt is onze sprake. Maar dat wil dus ook in de klassen hebben. En kijk, je kunt een vak Keltisch geven. Of in ons geval, je kunt een vak Neersassisch geven. Maar dat is dan hooguit 2 à 3 uur in de week. Dat jonge morgen Neersassisch als schoolonderwerp krijgt. En dan is het hetzelfde als alle andere onderwerpen. Dat leer je omdat je dat zegt wordt, dat je dat mun. Ja, dan heb je eigenlijk van hoe zelf weinig motivatie om het verder te gebruiken. Terwijl je juist weet dat ze, tenminste in ieder geval, ik zal dat mooi vinden, dat het teruggekomen in het dagelijks gebruik. En dan heb je in tweede het geluk dat het nog wel redelijk in gebruik is. Maar even net waar dat het minder wordt. Zoals een anekdote. Gisteren was ik een boodschap naar halen. Ik loop bij een supermarkt naar binnen. Ik sta in de regen. En de vrouw waarvan ik weet dat ze plat kan. En ze weet dat ik plat kan. Dan spreekt me in het Hollands aan. Goedemiddag. Zo van, hoeveel is het? En wil je het bunken nog met? En ik zeg van, nee, dat bunken, dat lust ik niet. Dan moest ze me lachen. En toen kon in één keer wat vertellen hoeveel het was. Hoeveel ik moest betalen in plat. Maar dan denk ik van, ja, als nog met elkaar weet dat die sprake blijft bestaan, dan moet je daar ook de omgeving voor scheppen, zeg maar.
dat kan, dat gewoon los gebruikt mag worden en dat daar zelf ook meer achteraan gaat. Kijk, ik ben natuurlijk een idioot dat ik dat gerne weet en dat ik dat al doe. Maar ja, er zullen wel veel meer van die idioot moeten wij. En als iedereen zo'n idioot is, dan is het niet idioot meer, dan is het normaal. En ik denk dat we daarop aan moeten. En dat kun je dus leren van die Ian. Die heeft nog een soort onderdompelingslessen. Dus die leert in plat leer je dan 1 en 1 is 2. Nou, en de kindertjes in aantal leert 1 en 1 is 2. Maar het is nog steeds invullen. Dus dat maakt niks uit. Ja, het maakt niks uit in wat voor een sprake als je dat doet. Kijk, ik kan nu in plat ook wel vertellen hè, dat Willem van Oranje in zo en zo vullen is dalenskutten door Balthasar Gerards. Dat doet niks af aan de informatiewaarde, alleen daarmee geef je aan dat deze sprake de toe doet. En dat je door nuttige informatie, die wie misschien al belangrijk vindt, in kunt overdragen. En daar hoor je dus niks geen aparte lespakketten voor te ontwikkelen. Je hoopt alleen maar de leraren op de lijn dat hij dat goed kunt. Want zover zijn we inmiddels aan, ook de leraren kunnen het zelf niet goed. Maar dan heb je een beetje hetzelfde als dat hele duale onderwijs wat we hebben in Nederland, dat de hogere klassen anders het Engels krijgt. Anders het Engels en het Nederlands. Nou, maar dat kan dus ook anders het Nederlands, het Engels en in het plat. Waarom zou dat niet doen? Je moet groter durven denken. Sommige lui die lachen nu, die denken van ja, dat is het niet waard. Oh nee, is dat niet waard? Dan moet je er ook niet van opkijken dat het al vandaan meer afgeleid. Want dan wordt het steeds minder waard. De sprake bewaaren doe je met uw allen, denk ik. Ik kan weer dat ik gewoon zomaar wat van mij af zit te filosoferen, dat ik het helemaal mis heb. Dan vraag ik jullie allemaal, laat het weten in de commentaren hieronder. Door ons een duimpje, een duwen of eronder schrijven, zodat hij zo mooi zingt. Stuur uw berichten naar weltsprake@gmail.com, weldsproake@gmail.com. Ik ga het nu nog een keer zeggen, moet maar terugluisteren. Dat was hem maar weer. Slaanagget. Dat was eerst voor doodhennigen. En ik wens u een mooie dag en een goede week toe. Hennigen. Stort sig lång resul